energieprijzen fluctueren constant in functie van vraag en aanbod. Ja. Heel veel factoren hebben daar een impact op. Die factoren gaan ook verder dan het louter Belgische kader. Hè. Denk aan politieke beslissingen in producerende landen, geopolitieke kwesties, spanningen en conflicten op het internationale toneel, die drukken allemaal een stempel op de energieprijzen. Dan is het weinig veelbelovend natuurlijk in dit klimaat. Ja, inderdaad. Maar vooralsnog zien we dat de energiemarkten toch gekalmeerd zijn, ja. Ondanks die spanningen. Op de Nederlandse groothandelsmarkt voor aardgas bijvoorbeeld is de prijs gedaald onder de 30 euro, zelfs deze week onder 25 euro per megawattuur. Als we dat gaan vergelijken met het hoogtepunt van de energiecrisis in augustus 2022, piekten de prijzen op een bepaald moment tot boven de 300 euro per megawattuur. Dus daar zitten we toch wel ver af. Dus we kunnen wel zeggen van ja, dit zijn voor geruststellende vooruitzichten en op dit moment ligt het ergste van de energiecrisis achter ons.